De geest des Heeren heeft een nieuw begin gemaakt. In al wat groeit en leeft zijn adem uitgezaaid. De geest van God bezielt, die koud zijn en versteend. Herbouwt wat is vernield, maakt een wat is verdeeld. Wij zijn in hem gedoopt, hij zalft ons met zijn vuur. Hij is een bron van hoop in alle dorst en duur. Wie weet van waar hij komt, wie wordt zijn licht gewaar. Hij opent ons de mond en schenkt ons aan elkaar. De geest die ons bewoont, verzucht en smeekt naar God, dat hij ons in de Zoon doet opstaan uit de dood, opdat ons leven nooit in weer en wind bezwijkt. Kom, scheppergeest, voltooi wat gij begonnen zijt. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Een zalig Pinksteren. De genade van de Heer Jezus Christus, de liefde van God onze Vader en de gemeenschap van de Heilige Geest zij met ieder van u. Broeders en zusters, het was een nieuw begin. De Heilige Geest, de Helper, kwam over de leerlingen. Nu konden zij leven vanuit de verrezen Jezus Christus, in geloof en in een diepe verbondenheid met Hem. Vandaag komt de Geest ook over ons. Hij komt in ons wonen. En zo kunnen we met meer en meer op Jezus Christus gaan gelijken. Laten we ons tezamen met de hele kerk openstellen voor de goede geest van God, die de verrezen Jezus Christus vandaag ook aan ons wil schenken. Ik zal nu het vuur van Pinksteren aansteken. Dat is symbool van de Heilige Geest in ons midden.
belijden wij onze zonden. Bekeren wij ons tot God om de heilige Eucharistie goed te kunnen vieren. Heer, zend uw geest, die vernieuwt wat verstard is en geneest wat gewond is. Heer, ontferm u over ons. Kyrie Christe, Kyrie eleison. Christus, zend uw geest, die recht maakt wat krom is en verwarmt wat verkild is. Christus, ontferm u over ons. Kyrie Christe, Kyrie eleison. Heer, zend ons uw geest, die thuisbrengt wat verdwaald is en één maakt wat verdeeld is. Heer, ontferm u over ons. Kyrie Christe, Kyrie eleison. En mogen de Almachtige God zich over ons ontfermen, onze zonden en fouten vergeven en ons geleiden tot het eeuwig leven. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Et intera pax hominibus bone voluntatis laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter maniam gloriam tuam. Domine Deus rex celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii unigenite, Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. En laat ons bidden. Eeuwige, altijd aanwezige God, vandaag
zendt Gij ons uw Heilige Geest. Hij leert ons de taal verstaan van uw liefde. Laat ons in uw Heilige Geest verademen, het goede smaken door zijn wijsheid en de vreugde vinden in zijn vertroosting, zoals beloofd door Jezus Christus, uw Zoon, die nu met u en de Heilige Geest leeft in de eeuwen der eeuwen. Amen. Uit de handelingen van de apostelen. Toen de dag van Pinksteren aanbrak, waren allen bijeen op dezelfde plaats. Plotseling kwam uit de hemel een gedruis, alsof er een hevige wind opstak, en heel het huis waar zij gezeten waren, was er vol van. Er verscheen hun iets dat op vuur geleek, en dat zich in tongen verdeeld op ieder van hen neerzette. Zij werden allen vervuld van de Heilige Geest, en zij begonnen te spreken in vreemde talen, naar gelang de Geest hun te vertolken gaf. Nu woonden er in Jeruzalem Joden, vrome mannen, die afkomstig waren uit alle volkeren onder de hemel. Toen dat geluid ontstond, liepen die te hoop, en tot hun verbazing hoorde iedereen hen spreken in zijn taal. Zij waren buiten zichzelf en zeiden vol verwondering: maar zijn al die daar spreken geen Galileërs? Hoe komt het dan dat ieder van hen hoort spreken in zijn eigen moedertaal? Parten, Meden en Elamieten, bewoners van Mesopotamië, van Judea en van Cappadocië, van Pontus en Azië, van Frigië en Pamphylië, Egypte en het gebied van Libië bij Cyrene. De Romeinen die hier verblijven, Joden zowel als proselieten, Cretensers en Arabieren, wij horen hen in onze eigen taal spreken van Gods grote daden. Woord van de Heer. Christus, Heeren, kom, uit het hemels heiligdom, waar jij staat voor Gods gezicht. Verheerlijk mijn ziel de Heer. Wat zijt gij groot, Heer mijn God. Hoeveel is het wat gij gedaan hebt, Heer. De aarde is vol van uw schepsels. Kom, o Christus, Heeren, kom, uit het hemels heiligdom, waar gij staat voor Gods gezicht. Neemt gij hun geest weg, dan komen zij om en keren terug tot de aarde. Maar zendt gij uw geest, dan komt er weer leven. Dan maakt gij uw schepping weer nieuw. Kom, o Christus, Heeren, kom, uit het hemels heiligdom, waar gij staat voor Gods gezicht. De roem van de Heer blijven eeuwig bestaan. Hij vindt zijn vreugde in al zijn schepsels.
Mogen mijn woorden hem aangenaam zijn, dan zal ik mij in de Heer verheugen. Kom, o Geest des Heeren, kom, uit het hemels heiligdom, waar gij staat voor Gods gezicht. Tweede lezing uit de eerste brief van de heilige apostel Paulus aan de christenen van Korinthe. Broeders en zusters, niemand kan zeggen, Jezus is de Heer, tenzij door de Heilige Geest. Er zijn verschillende gaven, maar slechts één Geest. Er zijn vele vormen van dienstverlening, maar slechts één Heer. Er zijn allerlei soorten werk, maar er is slechts één God die alles in allen tot stand brengt. Maar aan ieder van ons wordt de openbaring van de Geest meegedeeld tot welzijn van allen. Het menselijk lichaam vormt met zijn vele ledematen één geheel. Alle ledematen, hoeveel ook, maken tezamen één lichaam uit. Zo is het ook met de Christus. Wij allen, Joden en Grieken, slaven en vrije, zijn immers in de kracht van één en dezelfde Geest, door de doop één enkel lichaam geworden. En allen werden wij gedrenkt met één Geest. Tot zover de lezing. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. De Heer zij met u. En met uw geest. Uit het evangelie van onze Heer Jezus Christus, volgens Johannes. En lof zij u Christus. In de avond van de eerste dag van de week, toen de deuren van de verblijfplaats van de leerlingen gesloten waren, uit vrees voor de Joden, kwam Jezus binnen, ging in hun midden staan en zei, vrede zij u. Na dit gezegd te hebben, toonde hij hun zijn handen en zijn zijde. De leerlingen waren vervuld van vreugde toen zij de Heer zagen. Nogmaals zei Jezus tot hen, vrede zij u. Zoals de Vader mij gezonden heeft, zo zend ik u. Na deze woorden blies hij over hen en zei, ontvangt de Heilige Geest. Als gij iemand zonden vergeeft, dan zijn ze vergeven. En als gij ze niet vergeeft, zijn ze niet vergeven. Woord van de Heer. Wij danken God.
Halleluja, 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 halleluja. Broeders en zusters, het is een hele merkwaardige verhaal dat we in de eerste lezing hebben gehoord uit de handelingen van de apostelen. De apostelen verblijven in de bovenzaal waar ze met Jezus Christus het laatste avondmaal gevierd hebben. Na zijn hemelvaart zijn ze opnieuw naartoe getrokken en samen met Maria, de moeder van Jezus, andere vrouwen en andere leerlingen bidden ze vurig en eensgezind. Waarvoor bidden ze? Dat zegt Lucas niet. Maar vandaag krijgen we het antwoord op die vraag. Dat Jezus Christus over hen zou komen, zoals hij beloofd heeft, daarvoor bidden ze. En ze worden ook verhoord. Want toen de dag van Pinksteren aanbrak, kwam er uit de hemel plotseling een gedruis. En verschenen er iets dat op vuur leek en dat zich als vurige tongen op ieder van hen neerzette. Ze werden allen vervuld van de Heilige Geest en begonnen te spreken in vreemde talen, zoals hun door de Geest werd ingegeven. Dat is wat wij vandaag vieren. Dat Jezus Christus over hen, over de apostelen is gekomen. Dat hij dus, zoals hij beloofd heeft, hun zijn geest heeft gezonden. Broeders en zusters, kunnen we de Heilige Geest echt zien met onze ogen? Nee, dat kunnen we niet. Maar we kunnen hem wel ervaren. Dat doen we wanneer we Jezus toelaten in ons leven. Wanneer we luisteren naar zijn woorden en leven naar zijn daden. En hoe meer we naar hem luisteren en leven naar zijn woorden en daden, hoe meer wij zijn geest, zijn heilige geest zullen ervaren. Zodat we, net als de apostelen, in vreemde talen zullen spreken. Maar wat zijn die vreemde talen? Lucas zegt, het talen zijn zoals hun door de Heilige Geest werd ingegeven. Ze hebben het daarbij niet over hun eigen woorden en hun eigen daden, maar over de woorden en daden die Jezus Christus hun gegeven en voorgeleefd heeft. Woorden en daden over Gods goedheid, over Gods liefde en over Gods vrede. Woorden en daden over Gods barmhartigheid, over zijn vergeving, zijn eeuwige aanwezigheid. Dat zijn dus de talen die de apostelen spreken. Ze zeggen ook dat God een goede vader is, die er is voor alle mensen, zonder verscheidenheid, zonder discriminatie,
zoals we in de tweede lezing van deze zondag gehoord hebben. Dat beklemtoont Lucas in de eerste lezing. Vrome mannen die afkomstig waren uit alle volkeren onder de hemel en die in hun eigen taal horen spreken over Gods grote daden. Geen andere taal, alleen maar de taal van de daden van God de Vader. Zusters en broeders, beste vrienden, dat is de kern van de Pinksteren. Dat is de kern van de Pinksteren. Dat God, dat Jezus Christus zijn geest over ons en over alle mensen uitstort. Zijn geest die onze kracht geeft en ook sterkte om te vergeven waar dat nodig is. Zijn geest die ons leert meer liefde, meer barmhartigheid en vrede te hebben. Ontvangt de Heilige Geest, zegt Jezus in het evangelie van deze zondag. Als hij iemand zonden vergeeft, dan zullen ze vergeven. Maar als hij ze niet vergeeft, dan zullen zij niet vergeven. Zo krachtig is de geest van God, de geest van Jezus, dat wij kunnen vergeven. En dat we in woorden en daden over hem getuigenis kunnen afleggen. Zoals de apostelen dat deden. Zij deden dat met zoveel liefde, dat alle aanwezigen hen horen spreken in hun eigen taal. De taal van de liefde, de taal van vrede, barmhartigheid. Doen wij dat ook? Spreken ook wij die taal, de taal van de liefde? Laten wij bidden dat de geest van God, de geest van Jezus Christus daartoe over onze wereld die lijdt aan het coronavirus, over onze families, over onze parochiegemeenschappen en over onze kerk mag komen en ons vervult van zijn vruchten, van liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelijkheid, goedheid, geloof, zachtmoedigheid en zelfbeheersing. Amen. Laten wij nu ons geloof uitspreken. Ik geloof in God, de Almachtige Vader, Schepper van hemel en aarde, en in Jezus Christus, zijn enige Zoon, onze Heer, die ontvangen is van de Heilige Geest en geboren uit de Maagd Maria, die geleden heeft onder Pontius Pilatus, gekruisigd is, gestorven en begraven, die neergedaald ter helle, de derde dag verrezen uit de doden, die opgevaren is ten hemel en zit aan de rechterhand van God, zijn Almachtige Vader. Vandaar zal hij komen oordelen de levenden en de doden. Ik geloof in de Heilige Geest, de Heilige Katholieke Kerk, de gemeenschap van de heiligen, de vergiffenis van de zonden, de verrijzenis van het lichaam en het eeuwige leven. Amen. Broeders en zusters, met Jezus Christus bidden wij dat de Geest, de trooster en helper, ook vandaag mag komen over onze wereld en onze kerk en over onszelf.
Laten we nu bidden tot de Heilige Geest. Dat Hij met al zijn gaven mag komen in ons leven, in onze kerk en bij velen in de wereld. Geest van God, kom in ons hart. Wek in ons de gave van het vertrouwen, dat de Vader niemand in de steek laat. Doe ons groeien in vertrouwen. Zend uw geest en wij worden herschapen en de hele aarde wordt nieuw. Geest van God, kom in onze wereldwijde kerk. Wek in haar de gave van de eenvoud, dat zij nabij is in grote dienstbaarheid. Doe haar groeien in eenvoud. Zend uw geest en wij worden herschapen en de hele aarde wordt nieuw. Geest van God, kom in vele christengemeenschappen. Wek in hen de gave van het geduld, dat zij het uithouden bij ontmoediging of neergang. Doe hen groeien in geduld. Zend uw geest en wij worden herschapen en de hele aarde wordt nieuw. Geest van God, kom in vele mensen van goede wil. Wek in hen de gave van de vriendschap, dat zij hun leven delen met velen. Doe hen groeien in vriendschap. Zend uw geest en wij worden herschapen en de hele aarde wordt nieuw. Geest van God, kom in de zwakste onder ons. Wek in hen de gave van de levensmoed, dat zij bij u kracht vinden. Doe hen groeien in levensmoed. Zend uw geest en wij worden herschapen en de hele aarde wordt nieuw. Trouwe God, Gij ziet naar ons om. Luister naar onze bidden. Schenk uw Heilige Geest in onze wereld en aan onze kerk en aan alle mensen. Wij vragen het u door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft in de eeuwen der eeuwen. Amen.
broeders en zusters, dat mijn en uw offer aanvaard kan worden door God, de Almachtige Vader. Mogen de Heer, tot lof en eer van zijn naam, tot welzijn van ons en van heel zijn heilige kerk. God onze Vader, Gij zendt uw Heilige Geest en alles wordt nieuw. Heilige deze gave, voed ons op onze weg met het ware brood en laat ons steeds opnieuw drinken uit de bron van het leven, Jezus Christus, uw Zoon en onze Heer. Amen. De Heer zal bij u zijn. Verheft uw hart tussen met ons bij de Heer. Brengen wij dank aan de Heer onze God. Hij is ons dankbaarheid waardig. Heilige Vader, machtige, eeuwige God, om recht te doen aan uw heerlijkheid, om heil en genezing te vinden, zullen wij u danken, altijd en overal. Aan hen die door de gemeenschap met uw Zoon, uw kinderen zijn geworden, hebt gij op deze dag de Heilige Geest geschonken, om het paasmysterie te voltooien. Hij was met uw kerk op het eerste Pinksterfeest. Alle volkeren heeft hij de ware God doen kennen. Alle talen heeft hij één gemaakt in de belijdenis van hetzelfde geloof. Vreugde om het Paasfeest vervult ons, mensen die op aarde wonen. Vreugde vervult de engelen in de hemel, de machten en de krachten die u loven, die u dit lied toejuichen zonder einde. Sanctus, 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 Dominus, plenis sunt caeli et terra, gloria tua. Sanctus, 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 Dominus, benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, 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 Dominus, Hosanna in excelsis. Sanctus, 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 Dominus. God onze Vader, wij danken u met heel ons hart, want Gij hebt ons tot leven geroepen. Gij hebt ons bestemd voor het geluk in Jezus, uw Zoon, onze Heer. In Hem zien wij uw goedheid en uw wil om ons allen te redden. Hij is het verlossende woord, uw helpende hand. Nooit willen wij vergeten hoe Hij één werd met ons in lijden en dood. Onze last maakt Hij tot de zijne, zijn trouw werd de onze.
Blijvend zijn wij u dank verschuldigd om hem. God onze Vader, wij vragen u, zend over dit brood en deze wijn de kracht van uw Heilige Geest. Dat zij voor ons het lichaam en het bloed worden van uw veel geliefde Zoon, Jezus Christus. Toen het Paasfeest op handen was, kwam zijn uur. Hij had de zijnen in de wereld bemind. Nu gaf hij hun een bewijs van zijn liefde tot het uiterste toe. In het bewustzijn dat hij van u was uitgegaan en naar u terugkeerde, heeft hij het brood in zijn handen genomen en zijn ogen opgeslagen naar u, God zijn almachtige Vader. De zegen uitgesproken, het brood gebroken en aan zijn leerlingen gegeven met de woorden: neemt en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij ook, toen zij gegeten hadden, de beker in zijn handen. Hij sprak de zegen en het dankgebed, reikt hem over aan zijn leerlingen en zei: neemt deze beker en drinkt hier allen uit. Want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed, dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonde. Blijft dit doen om mij te gedenken. En verkondigen we het mysterie van het geloof. Als wij dan eten van dit brood en drinken uit deze beker, verkondigen wij de dood des Heeren, totdat hij komt. Trouw aan dit woord, Vader, gedenken wij Jezus Christus, uw Zoon, onze Heer, zijn overgave in lijden en dood, de overwinning van zijn verrijzenis en de glorie van zijn hemelvaart. Wij bieden u deze gaven aan, het levende brood en de heilzame beker, terwijl wij vol vertrouwen uitzien naar zijn komst in heerlijkheid. Zend nu, Vader, de trooster en de helper in ons midden, uw Heilige Geest. Wek de gezindheid van Jezus Christus in ons hart. Sterk ons vertrouwen, verruim onze liefde, raak ons met het vuur van uw geest en breng ons elkaar nabij. Vrijmoedig in deze geest bidden wij u, Vader, voor uw heilige kerk. Bescherm haar en leid haar. Geef haar wijsheid en kracht. Geef haar vrede en eenheid over de hele wereld. Geef wijsheid en kracht aan Paus Franciscus, aan onze bisschop Jozef. En aan allen die gij als herders in uw kerk hebt aangesteld. Gedenk
in uw goedheid ook diegenen die een bijzondere plaats innemen in ons hart. En vergeet niet hen die door de dood van ons zijn heen gegaan. Samen met heel uw volk, met de Maagd Maria, de moeder van de Heer, met de heilige Jozef, haar bruidegom, met de apostelen, martelaren en al uw heiligen, samen ook met allen ter wereld die op u hun vertrouwen hebben gesteld, vragen wij om uw barmhartigheid. Erkennen wij uw grootheid en brengen wij u onze dank door Jezus, uw Zoon, onze Heer. Door hem en met hem en in hem. Amen. Zal uw naam geprezen zijn, Heer onze God, almachtige Vader. Amen. In de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu en tot in eeuwigheid. En laat ons bidden tot God onze Vader, met de woorden die Jezus ons gegeven heeft. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Verlos ons, Heer, van alle kwaad. Geef u vrede in onze dagen, dat wij, gesteund door uw barmhartigheid, vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle onrust. Hoopvol wachtend op de komst van Jezus, Messias, uw Zoon. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Heer Jezus Christus, gij hebt aan uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonde, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam. Geef vrede in onze families die nu thuis moeten blijven. Geef vrede in onze kerk en maak ons één. Gij die leeft in eeuwigheid. Amen. De vrede des Heeren zij altijd met u. En met uw geest. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Zalig wij die genodigd zijn aan de maaltijd des Heeren. Zie het lam Gods, dat wegneemt de zonden der wereld. Heer, u bent het waardig dat gij tot mij komt, maar spreek en u zal gezond worden. Het lichaam en het bloed van Christus, bewaar ons tot eeuwig leven.
Scheppergeest al tot ons neer. Houd gij bij ons uw intocht, Heer. Vervul het hart dat u verbijt met hemelse barmhartigheid. Gij zijt de gave Gods, gij zijt de grote trooster in de tijd, de bron waaruit het leven springt, het liefdevuur dat ons doordringt. Gij schenkt uw gaven zevenvoud, o hand die God een zegen houdt, o taal waarin wij God verstaan, wij heffen onze lofzang aan. Verlicht ons duistere verstand, geef dat ons hart van liefde brandt en dat ons zwakke lichaam leeft vanuit de kracht die gij het geeft. Verlos ons als de vijand woedt. Geef, Heer, de vrede ons voor God. Leid gij ons voort opdat geen kwaad, geen ongeval ons leven schaadt. Laat ons bidden. Goede God, wij hebben geen woord voor wat diep in ons leeft. En wij weten niet hoe wij tot u moeten bidden. Laat uw Heilige Geest in ons uw onzegbare naam uitspreken. Laat uw Geest ons begeleiden op onze weg naar uw toekomst. Kom over ons en over alle mensen. Wij vragen het u door Jezus Christus, uw Zoon, die nu bij u verheerlijkt is en die zo ook bij ons is voor tijd en eeuwigheid. Amen. De Heer zal bij u zijn. Broeders en zusters, we zijn op het einde van onze viering van Pinksteren. Ja, we moeten tot nu toe thuis blijven, zoals de apostelen. Maar met het vuur van de Heilige Geest moeten we getuigen dat God leeft en Hij ons vandaag zijn Heilige Geest gezonden heeft. We zullen nog verder gaan in ons gebed, samen verbinden blijven voor de komst van de Heilige Geest elke dag opnieuw. God, de Vader van alle licht, heeft op deze dagen voor de leerlingen zijn geest uitgestort en hen verlicht. Mogen Hij ook u de vreugde schenken van zijn zegen en u in overvloed de gaven van de geest verlenen. Amen. Mogen het wonderbare vuur dat over de leerlingen is gekomen ook uw hart reinigen van alle kwaad en u verlichten door straten
van zijn helder licht. Amen. Mogen hij, die in de belijdenis van één geloof de verscheidenheid van de tongen en de talen tot eenheid heeft gebracht, ook u volharding schenken in het geloof. Amen. En zegene u, de Almachtige God, Vader, Zoon en Heilige Geest.